Welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik weer een nieuwe make-up testen. Een nieuwe make-up collectie van Monica Geuze en Danique. Hun Momo make-up collectie. Deze collectie is er al een aantal weekjes. Ik had hem ook al gekocht voordat ik dus ziek werd. Maar toen werd ik 2 weken ziek. Dus vandaar dat ik de video pas nu post. Ik hoop dat het niet te laat is en jullie het alsnog allemaal gewoon willen zien. Monica Geuze en haar vriendin Danique hebben Momo. Dat is een sieradenlijn. En ze zijn er ook uitgekomen met een kleine make-up collectie die exclusief te koop is bij de Kruidvat. Het is wel limited edition, dus als je er iets van wilt hebben, koop het dan snel. Deze video is niet gesponsord. Ik heb het niet gehad in PR. Ik heb het gewoon allemaal online besteld bij de Kruidvat. En ik ben echt heel erg benieuwd wat ik van deze make-up ga vinden, want ik heb een beetje een slecht vooroordeel. Als ik gewoon naar de collectie kijk, spreekt het me niet echt per se aan, maar ik dacht, weet je wat, ik bestel het gewoon en we gaan gewoon kijken. Misschien is het wel hartstikke goed, weet ik veel. Dus dat is wat we vandaag gaan doen. Vind je het nu al leuk? Vergeet niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met de video. Oké, zoals ik al zei in de intro, het is dus exclusief te koop bij de Kruidvat. Je kunt gewoon naar de fysieke winkels gaan of je kunt online bestellen. Ik heb gewoon online besteld. En het zijn, even kijken, 1 beauty kit, 1 spray en nog 2 producten. Dus het zijn in totaal 6 producten, want in de beauty kit zitten 3 producten. Dus het is een kleine collectie, maar dat maakt niet uit. We gaan gewoon vandaag alle make-up testen. En ik ben echt heel erg benieuwd. Want het is ook allemaal best wel gewoon betaalbaar en zo. Dus ja, ik ben benieuwd hoe dit allemaal gaat werken. Oké, ik ga beginnen met een gezichtsproduct. Van Momo is dit de Pre-Makeup Mask Glow. Dit is dus een glow gezichtsprimer die je gezicht een glow geeft en laat stralen. Ze hadden ook een matte versie, maar ik heb een normale tot droge huid. Dus ik dacht, ik ga voor de glow versie. Het is ook een best wel grote tube. Ik moet wel zeggen, niks is gesealed. Alles is gewoon open. Dus qua hygiëne is dat niet echt heel erg top. Maar goed, ik ga ervan uit dat het niet is gebruikt. Even kijken, je moet dus een dun laagje aanbrengen op je gezicht en je hals. Je moet het 10 tot 15 minuten laten intrekken. Ain't nobody got time om een kwartier te gaan zitten wachten. Ain't nobody got time for that. En vervolgens kun je je make-up aanbrengen. Het masker geeft een subtiele glow, hydrateert intensief, beschermt en voedt. En er zit shea butter in, cacaoboter, kokosolie, hyaluronzuur, tsubaki-olie en pink pomelo extract. Dat laatste weet ik niet wat het is, maar dus allemaal hele goede ingrediënten voor je gezicht. Jongens, ik kan jullie nou alvast vertellen dat ik geen primer ga gebruiken waarbij ik een kwartier moet wachten. Ik wil het gewoon aanbrengen en gewoon verder gaan met mijn make-up, dus ja. Maar goed, even kijken. Ik ga even mijn haarband in doen om mijn haar naar achteren te houden, anders komt het allemaal in mijn gezicht. Ik kan zo niet 1, 2, 3 vinden hoeveel product we krijgen, hoeveel milliliter. Het staat er volgens mij helemaal niet op of zo. Maar het is in ieder geval wel echt gewoon een grote tube, dus let's do this. Oh, het is een beetje zo'n nude kleurtje. Een beetje een peachy kleurtje. Oeh, het ruikt echt heerlijk en het smeert ook gewoon heerlijk uit. En er stond dat je het ook naar je hals kunt trekken, dus dat ga ik ook gewoon doen. Het ruikt echt heerlijk, jongens. Ik ben echt een fan van de geur. Oké, ik zie echt een hele extreem lichte glow. Ik had wel iets meer glow gewild eigenlijk. Want als ik een glowy primer gebruik, dan wil ik toch iets meer glow hebben. Maar goed, het smeert gewoon wel goed uit. Ik zie wel een hele lichte glow. Ik ga gewoon nu dus oprecht 10 minuten wachten. Het is nu 10 over 10, dus 10 voor 10:30 kom ik weer terug bij jullie. Maar ik ben dus echt nogmaals geen fan van het feit dat je zo lang moet wachten. En ik vraag me ook af of je echt per se zo lang moet wachten. Want nu ik het zo voel op mijn gezicht, het trekt gewoon best wel gewoon snel in en zo. Dus waarom zou ik in hemelsnaam zo lang moeten wachten? Dus ja, ik wacht gewoon even een aantal minuten en dan ga ik gewoon verder. Oké, mensen, ik heb 2 minuten gewacht. Ik heb verder geen geduld meer, maar ik heb wel gewoon het gevoel dat het gewoon goed is ingetrokken. Wat vind ik er fijn aan? Ik vind de geur echt heerlijk. Ik vind ook dat het gewoon fijn aanbrengt, gewoon lekker goed intrekt. Het voelt echt aan alsof het mijn gezicht echt wel een klein beetje hydrateert. Wat vind ik minder? Dat je dus zo lang moet wachten voordat het intrekt. En ik zie echt totaal niet echt een hele mooie glow of zo. Dus voor die redenen zou ik dit product niet echt meer gebruiken. We gaan verder met de Momo Eye Lip Face Balm. Dit is dus gewoon een balmpje die je gewoon voor van alles kunt gebruiken. Op de achterkant staat ook de gebruiksaanwijzing. Ik vind het wel fijn dat ze dat hebben gedaan, want dan weet je gewoon precies waarvoor je alles moet gebruiken. En er staat dat je hem kunt gebruiken om je wenkbrauwen in vorm te houden, om het aan te brengen als een lipgloss, of je kunt een highlight creëren op de wangen, oogleden, schouders en dat soort dingen. En het verzorgt en verzacht droge plekjes. Dus je kunt het echt een beetje voor van alles gebruiken. Even kijken, ik ga het even aanbrengen voor
voor mijn lippen. Ik heb al even iets op, dus dat haal ik eraf. Ik vind het wel fijn dat het een pompje heeft. Dat is weer makkelijker met aanbrengen. Oké, het is gewoon zo wittig, een beetje. Oh, ik heb echt te veel gepakt. Ook dit ruikt weer heerlijk. Zo, misschien kan ik het ook gebruiken voor de wenkbrauwen. Even kijken, ik pak even een spoelie. Ik ga het gewoon even gebruiken voor mijn wenkbrauwen. Even zien of dat echt werkt. Ik heb hier een spoelie en dan doe ik gewoon een beetje zo op de spoelie. Ik pak echt maar een heel klein beetje. En dan ga ik ermee door mijn wenkbrauwen. Ik denk dat het niet echt geschikt is voor de wenkbrauw, want het wordt niet hard. Het blijft gewoon zo'n zachte balmpje-achtig. En een wenkbrauwgel wordt altijd een klein beetje hard, zodat het je wenkbrauw echt op hun plek houdt. Maar dat doet dit dus niet. Dus voor de wenkbrauw vind ik het niet echt geschikt. Voor de lippen vind ik het fijn. Het is gewoon een fijn lipbalmpje. Voor de rest zou ik het niet gebruiken op mijn gezicht en zo. Ik denk niet echt dat dat echt heel mooi zou zijn. Dus dit zou ik echt alleen maar gebruiken voor de lippen als een lipbalm eigenlijk. Oké, het volgende wat ik kan gebruiken is de set. Dus ik ga heel even mijn gezicht afmaken. Foundation, concealer en al die dingen. En dan kom ik zo bij jullie terug. Oké, I'm back. Ik heb mijn gezichtsmake-up gedaan. Foundation, concealer, poeder, bronzer, blush. En ik heb wat oogschaduw opgedaan en een eyeliner en that's it. Een aantal dingen die me zijn opgevallen terwijl ik me aan het opmaken was. En dat de make-up op mijn gezicht niet heel goed aanbracht. Het bleef te veel plakken aan mijn gezicht, waardoor het een beetje vlekkerig aanbracht en zo. En dat komt dus echt 100% door de Make-up Mask Glow Primer. En ik denk ook dat het komt omdat ik hem niet de volle 10 tot 15 minuten op heb gelaten. Dus als je deze koopt, laat hem echt de volle kwartier inwerken. Want ik denk dat dat de reden is dat nou mijn make-up niet heel goed aanbracht op mijn gezicht. Maar ja, ik vind dat echt helemaal niks. Ik vind dat iets echt moet inwerken binnen echt maximaal een minuut. Het andere wat me opviel was deze balm. Het heeft echt mijn wenkbrauw verpest. Ik moest echt even deze wenkbrauw heb ik echt opnieuw moeten doen. Omdat hij heeft mijn wenkbrauwen helemaal zo nattig gemaakt. Waardoor heel mijn wenkbrauwproducten er helemaal aan het afglijden waren. Dus gebruik het vooral niet voor je wenkbrauwen. Ondanks dat erop staat dat het kan. Dat kan gewoon niet. Gebruik het echt alleen maar voor je lippen. En that's it. Oké, we gaan nou beginnen aan dit setje. Dit is de Beauty Kit. En ik heb de Gold Kit. Je hebt er drie. Ik wilde de Nude Kit. Alleen die was destijds uitverkocht. En je hebt eentje met een rode lipstick kit. Maar je hebt er dus drie. En ik heb de Gold Kit. En je krijgt een highlighter, een lipstick en een mascara in deze kit. En het is echt wel betaalbaar. Je betaalt iets van €15 voor drie producten en de beauty bag. Dus het is echt super betaalbaar. Wat ik wel minder vind is dat je dus de producten niet individueel kunt kopen. Dat had ik liever gehad. Want bijvoorbeeld als je de lipstick heel leuk vindt, dan moet je dus heel deze kit kopen. Alleen maar voor de lipstick en zo. En dat is niet heel erg chill. Het zijn echt gewoon drie vaste kits. Dus als je de poeder in één kit wilt en de lipstick van een andere kit, dan moet je dus per se beide kits kopen. Dus dat is niet heel erg chill. Ik had liever gewild dat ze ook gewoon individueel waren. Maar goed, het is dus gewoon een kit. Ik vind dit wel echt de meest cute foto ever. Kijk even hoe cute het is. I like it. Oké, ik ga beginnen met de mascara. Dit is de Momo Black Mascara. Het is best wel een kleine tube. Het is kleiner dan een normale mascara. Kijk, dit is een normale mascara. Dus het is wel echt een stukje kleiner. En dit is dan hoe die eruit ziet. Dit ziet er op zich best wel goed uit. Dus laten we hem gewoon gaan aanbrengen. Ik heb wel echt mini wimpers. Dus je gaat sowieso niet heel veel zien. Maar ik kan altijd wel weten of het nou een goede mascara is of niet. Tenminste voor mij. Want mascara is altijd best wel persoonlijk. De ene vindt er eentje heel fijn. En de andere kan hem echt vreselijk vinden. Het hangt gewoon af wat voor wimpers je hebt. Ik vind de mascara fijn. Dat had ik echt niet verwacht. Oh mijn god, hij geeft echt volume aan mijn wimpers. Het is echt een volume mascara. Ook houdt hij mijn wimpers echt heel goed vast. Hij pakt ze echt vast en trekt ze helemaal zo omhoog. I love it. Er komt ook gewoon lekker veel product vanaf. Ik vind het oprecht een fijne mascara. En dit is dus wat ik bedoel met zo'n beauty kit. En nou, als hij opgaat, moet ik weer die hele beauty kit opnieuw kopen. En ik weet niet of ik dat zou doen. Dus het was echt fijn geweest als deze producten gewoon los te koop waren. Maar I like de mascara. Heel erg fijn. Oké, ik heb even snel nep wimpers opgedaan. Iets wat me weer is opgevallen aan de mascara is dat hij heel lang erover doet voordat hij droogt. Ik moest niezen en de mascara zat er echt al eventjes op. En toen werd het hier gelijk helemaal zwart. Dus ik weet niet wat het is met al deze producten en hun super lange inwerktijd. Maar ook de mascara moet echt eventjes hebben
om te drogen. Oké, we gaan verder met de Momo Gold Highlighter. Deze is ook weer redelijk klein. De kleur is wel heel erg mooi. De verpakking is wel een beetje cheap, by the way. Het is een hele mooie kleur. Een beetje een champagne-achtige kleur. Oeh, er komt heel veel pigment vanaf. Wauw. Kijk even hoeveel pigment hier vanaf komt. Oké. Nou, laten we hem aanbrengen. Ik breng hem aan met mijn Morphe R36 kwast. Hij is wel een klein beetje poederig. Dat valt me wel op. Maar de kleur is wel mooi. Het is wel een lichte kleur, jongens. Ik had hem iets meer goud gewild of zo. Het is wel mooi. Het is wel lekker heftig gewoon. Wow, het is echt heel heftig. Oké, het is wel echt super heftig. Ik vind het wel mooi. Ik hou altijd wel van heftig. Ik vind hem alleen een beetje aan de poederige kant. Ik had er iets meer gewild dat hij meer mooier inblendt in mijn huid. Het is nou best wel een poederig iets op mijn huid. Dus dat vind ik dan wel weer iets minder. Ik heb echt veel te veel aangebracht op mijn neus. Oh my god. Oké, dan als laatste van de set heb ik de Momo Liquid Lip Gold Glam. Liquid Lip Gold Glam, zo heet die. Ik weet niet of dit nou een gloss is. Ik hoop dat het een gloss is, want als ik zo naar de kleur kijk, ga ik het echt niks vinden als het geen gloss is. Kijk, dit is de kleur. Een beetje rose gold-achtige kleur met een beetje rozig en goud erdoorheen en zo. Ik denk dat het geschikt zou zijn als een liptopper. Dus echt op een lipstick, maar ik ga hem nou gewoon eventjes alleen aanbrengen. Ja, het is echt een en al glitter. Het ruikt naar snoep. Oké, ik vind het zo niet mooi. Ik vind het zo te glitterig, te roze goud. Het lijkt een beetje alsof mijn lippen droog zijn of weet ik veel. Ik denk dat het echt beter is als ik het op iets ga aanbrengen. Dus dat ga ik ook doen. Ik heb hier deze matte liquid lipstick van Pixi in de kleur Posh Nude. De mascara is gewoon nog steeds nat. Kijk even dit. Dat kan toch niet, jongens? Het droogt gewoon niet op. Oké, mijn lippen zijn helemaal opgedroogd. Dit is gewoon een matte liquid lipstick. Nou ga ik de gloss er overheen aanbrengen. Oké, ik heb iets minder aangebracht dan wat ik normaal zou doen. Ik vind het alsnog niet heel mooi. Ik vind het een beetje kindermake-up vibes geven. Kijk, die glitters helemaal zo. Nee. No. Oké, en dan het allerlaatste product. En dat is deze setting spray. Dit is de Momo Glow Setting Spray. Dit is dus de glowy setting spray. Maar ze hadden ook een matte setting spray. Maar ik wilde glowy hebben. Ik hoop wel dat hij meer glow heeft dan dat de primer had. Want die had echt niet veel glow. Oh my god. Deze spray is heftig. Hij valt me gewoon aan. Oh my god, dat is echt heel heftig. Ik ben echt niet dramatisch aan het doen. Deze spray is zo hard. Oh my god. Oh my god, het heeft gewoon heel mijn gezicht nat gemaakt. Oh, dit echt. Oh my god. Hij sprayt zo hard op je gezicht. Het is echt gewoon niet te doen. Ik heb nog nooit in mijn leven een setting spray gebruikt die zo extreem agressief sprayt. Oh god, kijk hier helemaal. Het is gewoon nou alsof ik hier snot heb. Zien we dit? Oké, nou dit was mijn avontuur, jongens. Oh my god. Dit is dan hoe de hele make-up look is geworden. De lipgloss is er by the way geen gloss. Hij droogt gewoon helemaal op. Dus dat is denk ik wel handig om te weten. Wat vind ik van de collectie? Ik ga heel eerlijk zijn met jullie. Ik ben niet zo'n fan van de collectie. Ik vind dat het vandaag gewoon niet zo goed is gegaan. Om te beginnen al met de primer. Je moet hem echt een kwartier laten inwerken. Dat merkte ik gelijk. Alles wat ik erop aanbracht, bracht gewoon vlekkerig aan. En ain't nobody got time for that. Dus dat vind ik echt niks. En deze banden vind ik ook niet zo. Voor de lippen was het oké, maar hij voelt ook best wel dunnig aan. Hij trok niet helemaal in de lippen zoals ik gewend ben van een balmpje. Voor de wenkbrauwen is het echt vreselijk. Ik heb het niet gebruikt op mijn gezicht, maar ik denk dat als je dat doet, je echt je gezicht verpest. Dus deze balm ben ik ook niet echt een fan van. De mascara vond ik echt super fijn. Ik was echt compleet impressed met hoeveel volume die gaf aan mijn wimpers. Alleen hij droogt gewoon niet op. Hij droogt letterlijk niet op en dat is best wel rampzalig. Want toen ik één keer nieste, werd het hier ook helemaal zwart en zo. En je wilt gewoon niet een mascara opdoen die niet opdroogt. Want dan krijg je gewoon 100% vlekken door de dag heen. En dat is gewoon echt niet chill. De highlighter vond ik mooi. Ik vind het een mooi effect hebben. Alleen ik vind hem echt veel te poederig. En daar hou ik gewoon niet van. Deze lipstick, of hoe ik het ook moet noemen, vind ik ook echt absoluut niet mooi. Het maakt mijn lippen helemaal zo raar glitterig. En helemaal zo droogachtig. Alsof mijn lippen echt super, super droog zijn. En als laatste de setting spray vind ik ook helemaal niks. Want hij is echt extreem agressief. En hij liet gewoon mijn make-up hier gewoon een beetje smelten. En het heeft mijn gezicht ook niet glowy gemaakt. En ik kan dit gewoon niet gebruiken. Omdat het gewoon zo agressief is. En het is echt
echt, echt heel extreem. Dus al met al ben ik helaas niet zo'n fan van deze collectie. Dus het slechte vooroordeel die ik al had, is dus ook gewoon echt zo. Deze make-up producten, ja, ik raad ze gewoon niet aan. Er zijn gewoon een heleboel make-up merken bij de Kruidvat die ook gewoon best wel betaalbaar zijn en die echt gewoon veel beter zijn. Dus deze collectie, jongens, nee, helaas, ik raad hem niet aan. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Plaats hier ook nog twee video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!